In deze aflevering gaan we gezichten van boeren, of zoals Vincent het zei, koppen tekenen. Als je goed naar deze tekening kijkt, dan zie je dat Van Gogh verschillende grijstonen heeft gebruikt. En nergens leer je zoveel van als een tekening namaken van een grote meester. Welkom bij de tweede aflevering van de serie Teken het boerenleven. Ik ben Inge Schagen, ik ben schilder en tekenaar en ik werk in het Van Gogh Museum in Amsterdam. Maar vandaag ben ik hier in Nuenen, bij de kerk waar Vincent ook schilderde. En ik ga jullie leren tekenen in de stijl van Vincent van Gogh. In deze aflevering gaan we gezichten tekenen. Vincent van Gogh wilde aan het begin van zijn carrière graag een schilder van het boerenleven worden. Hij legde het harde bestaan van de boeren vast op een eerlijke en realistische manier. Hij maakte eindeloos veel tekeningen en schetsen voordat hij aan zijn echte meesterwerk begon, de aardappeleters. En dat deed hij hier in Nuenen, waar hij van 1883 tot 1885 in dit huis, de pastorie, woonde bij zijn ouders. In de vorige aflevering hebben we handen getekend. Vandaag gaan we kijken naar de gezichten van de boeren. En dat noemde Vincent van Gogh koppen. Dat was destijds een gebruikelijke kunstterm om aan te geven dat het niet om realistische portretten ging, maar eigenlijk meer om studies van bepaalde types. We mogen in het echte atelier waar Van Gogh werkte, achter dit huis, gaan tekenen. We hebben weer papier nodig en een potlood natuurlijk. Ik kies deze aflevering voor een heel zacht potlood. Ik heb hier een 4B potlood. Dat is lekker om veel verschillende kleuren zwart en grijs mee te maken. Ga ik eerst natuurlijk even uitproberen. Met dat hele zachte potlood kun je ook heel zacht tekenen. En als je dan steeds iets harder gaat drukken, wordt de kleur natuurlijk ook steeds iets donkerder. Totdat hij uiteindelijk heel donker wordt. En zelfs pikzwart hier. Nou, zo kun je eens proberen om een mooi grijs trappetje te maken. Je kan ook natuurlijk eens een keer een bol proberen. En een bol is aan de onderkant een beetje donker. Dus daar maak je hem lekker zwart. En dan word je steeds lichter naar boven toe. Totdat hij heel licht is. En dan bouw je het zo op. Maak je de schaduw weer wat donkerder. Tot heel donker hier onderaan toe. En zo kun je oefenen met mooie overgangetjes met potlood te maken. Tijd om te gaan tekenen. Ik heb een afbeelding van een tekening van Van Gogh tevoorschijn gehaald. Die kun je ook downloaden. En als je naar deze tekening van die boerin kijkt, dan zie je dat Van Gogh echt als een schilder heeft gewerkt. Hij heeft heel veel aandacht voor licht en donker. En hij verkent als het ware hoe het is om het met verf te gaan doen. Dat is leuk aan deze tekening. Eerst ga ik eens goed kijken naar de compositie van Van Gogh. Als je zo naar de hele tekening kijkt, dan zie je dat het gezicht eigenlijk best klein is. En de muts enorm. En de helft van de tekening is ongeveer kleding. Dus dat ga ik ook proberen. Eerst het niet zo al te grote hoofd van de boerin. De enorme muts. De hals. En ongeveer de helft van de tekening is kleding. Ik zie nog een klein stukje van de hand. Nou, mijn tekening wordt eigenlijk al een beetje te groot, maar je kunt het altijd beter te groot dan te klein maken. Jullie zien waarschijnlijk niks van wat ik nu doe, maar dat komt zo meteen wel goed. Als je goed naar deze tekening kijkt, dan zie je dat Van Gogh verschillende grijstonen heeft gebruikt. Je ziet hier een heel licht grijs. Je ziet hier een iets donkerder grijs. Je ziet hier een soort middelgrijs.
En hier zie je zelfs een soort pikzwart waar hij flink heeft gekrast. Met zijn zachte potlood, denk ik. Dat had hij ook. Dat ga ik ook proberen. Dus zometeen ga jij beginnen met de lichtste grijs. En laten we maar eens met deze beginnen. Je gaat arceren, net als in de vorige tekening. En je doet dat nog niet te zwaar. En je kiest alle halfgrijze delen op. En die ga je ongeveer zo tekenen als vlakken. En straks komt er wel een goede vorm in. Ik zie dat de helft van het gezicht eigenlijk ook lichtgrijs is. Dat hou ik even zo. Daar komen straks wel wat meer tekeningen in. De muts hier van de zijkant ook halfgrijs. Hier beneden wat. Kleine stukjes hier. Ik zie dat de hals ook halfgrijs is. Hier zijn nog wat lichte halfgrijze stukken. Dat ga ik zo meteen uitwerken. Je ziet dat Van Gogh echt als een schilder keek hier. Hij verkent vast hoe hij het gaat doen straks met verf. Ik ga nu de tweede tint grijs opzetten, die van de kleding vooral. Die is ietsje harder. Dus ik ga hier ook ietsje harder op mijn potlood drukken. En ik hou net als Van Gogh de grote vormen in de gaten. Hopelijk zien jullie nu ietsjes meer al. Van Gogh gebruikt de grote gebaren hier. En daardoor slijt je potlood ook wat harder. Dus je zult af en toe moeten slijpen. Zo'n zacht potlood gaat veel harder. Arceren, dit is arceren. Zet de arceringen niet loodrecht op elkaar, dan lijkt het te veel op een textiele lapje. Dus hou ze een beetje schuin op elkaar, zoals ik hier doe. Je hoeft deze tekening van Vincent niet 1 op 1 na te tekenen. Het gaat meer vooral om een algehele indruk. Nou, ik denk dat ik nu overga tot de allerzwartste kleur. En daar is het minste van. Hier zit een grote hoek pikzwart. Dus wees niet bang om tot pikzwart te gaan. Dat kan met potlood. Hier zit een stuk heel erg zwart. En hier zit nog een stukje pikzwart. De Brabantse boerinnen hadden destijds witte mutsen op. En Vincent schreef een keer aan zijn broer: het is die vrouwenkoppen hier met die witte mutsen op. Het is ontzettend moeilijk om te tekenen, maar zo eeuwig mooi. Nou, nu heb ik zo'n beetje grofweg de 4 grijzen in de tekening gezet. Nu ga ik een beetje verder verfijnen. Nu ga ik meer kijken naar de ogen en de mond en de plooien van de kap. Niet exact zoals Vincent, maar doe het ongeveer. De ogen zitten ongeveer halverwege het hoofd. En Vincent maakte net als bij de handentekening vorige aflevering alles een beetje hoekiger dan het waarschijnlijk in het echt was. Dat geeft ze vooral veel karakter, die boeren. Dus maak alles een beetje hoekig, overdrijf het. Een extra brede neus, die ze waarschijnlijk niet eens had. Vermoeide rimpels boven de ogen van het harde werk. Zware schaduwen. Grote donkere ogen.
En daaronder een brede mond. Allemaal dingen die typerend zijn en die maakten Vincent heel hoekig. Het is belangrijk dat je niet steeds op één stukje alles blijft uitwerken, maar dat je eigenlijk overal tegelijk een beetje bezig bent. Een tekening is een soort weegschaal. Leg je op het ene bakje wat, dan moet je op de andere kant ook wel doen. Dus je bent eigenlijk steeds overal tegelijk bezig. En zo werk je langzaam verder door. Als je één hoekje uitwerkt, dat noemen wij breien. En dat moet je niet doen. Laat foute lijnen ook gewoon staan, teken er doorheen. Foute lijnen geven je tekening juist heel veel levendigheid. Veel mensen willen ze weggummen. Maar doe dat niet, want het is juist leuk. Het geeft leven en sfeer aan je tekening. En nergens leer je zoveel van als een tekening namaken van een grote meester. Het is best lastig om de verhoudingen goed te krijgen. Maar als je zo begint te tekenen met die verschillende tonen en die verschillende vlakken, dan kun je ook corrigeren en kun je verbeteren. En soms zijn vlakken toch te licht, zoals deze hier. Dan maak ik hem wat donkerder. En blijkt hier nog wat schaduw te zitten. Voeg ik die nog toe. En zo kun je dan weer net als Vincent een eigen handschrift gaan ontwikkelen. Maar dat krijg je alleen maar door veel te oefenen. Je kunt natuurlijk eindeloos blijven doorgaan met tekenen aan zo'n tekening als deze. Eindeloos doorgaan is verslavend, maar het is ook belangrijk om op het goede moment te stoppen. En als we naar de tekening van Vincent kijken, wat vind jij? Is hij op tijd gestopt? Zet het in de reacties. Ik ga nu stoppen, want ik denk dat hij wel goed is, want zoals Vincent zelf zei, ik probeer het wezenlijke te overdrijven en bijzaken opzettelijk vaag te houden. Dat geldt bij mij voor die hand. Die vind ik niet zo belangrijk, dus die hou ik vaag. Als je verder wilt oefenen, probeer ook eens een portret van een foto te maken, net als Vincent. Of kijk in de spiegel, zoals hij ook deed. En dan is het weer een kwestie van heel veel oefenen. In de volgende aflevering gaan we net als Vincent buiten zitten hier in Nuenen en gaan we een landschap tekenen. Wil je leren hoe je dat doet? Kijk dan weer. Tot de volgende aflevering.